Later in ons nieuws meer over Peter Maes, de nieuwe trainer van Racing Genk. Onder de Limburgse jongeren lijkt er geen draagvlak te zijn voor seks vanaf 14 jaar. Dat blijkt uit een rondvraag in Hasselt. Meerderheidspartij Open VLD wil seksuele handelingen vanaf 14 jaar wettelijk maken, op voorwaarde dat de partner maximaal 5 jaar ouder is. Vandaag is dat nog strafbaar. 16 jaar is nu de seksuele meerderjarigheid. De Limburgse jongeren vinden seks vanaf 14 jaar maar niets. Ik vind dat veel te vroeg. Ik vind het echt schandalig. Veel te vroeg. Iets te vroeg toch. Ik zou het toch op 16 houden. Ik vind dat niet kunnen. Ja, ik vind dat nog een beetje te jong. De jongeren hier aan het Vrij Technisch Instituut van Hasselt zijn duidelijk. Seks vanaf 14 jaar is veel te vroeg. Het idee van meerderheidspartij Open VLD om seks vanaf 14 wettelijk te maken stuit hier op veel verzet. Ik vind dat veel te vroeg omdat je lichaam zo vroeg nog niet mocht weggeven. Dus best vanaf 16, 18, dan heb je al meer verstand. Ja, ik weet niet. Dat zijn nog kindjes die moeten nog leren over de wereld daarbuiten en nog niet beginnen aan seks en zo. Ik vind ook niet dat kinderen op een 14 jaar het kunnen maken om bijvoorbeeld zwanger te worden of ziektes op te lopen, want dan heb je niks meer van je leven, niks meer van je jong leven, je jeugdig zijn. En veel kinderen hebben er ook geen geld voor. Dus. Vandaag is 16 de seksuele meerderjarigheid. De Vlaamse liberalen willen dat nu naar 14 brengen, maar op voorwaarde dat de partner maximaal 5 jaar ouder is. Maar ook dat vinden de jongeren hier in Hasselt maar niets. Leeftijdsgenoten, ja, dan zou ik het eigenlijk nog niet toelaten. Ik vind het echt gewoon te jong. Je zit nog maar 14. Je weet eigenlijk niet... Ja, je zit veel te jong om zulke dingen te doen. Dat is meer als je volwassen bent dat je van die dingen doet. Dat hangt er wel van persoon tot persoon af, maar in het algemeen, als mijn dochter nu 14 zou zijn en zou seks hebben gehad, ik zou die niet meer buiten laten totdat die 18 is. Dat is op zijn minst. En toen ik 14 was ik bezig met buitenspelen, op de fiets zitten, een beetje voetbal en weet ik veel wat. Was ik daar totaal nog niet mee bezig en ik vind dat nu ook totaal niet kunnen. Dus. Opvallend is ook dat de Hasseltse jongeren tegenover hun vrienden zonder problemen openlijk praten over seks. Wordt er eigenlijk over seks gepraat binnen jouw vriendengroep? Ja, zeker. Dat is geen taboe? Nee, helemaal niet. Nee. Met de dichte vriendinnen, maar voor de rest niet echt. Hangt er vanaf welke situatie dat we zitten. Als we gedronken hebben of niet. Maar er wordt wel eens af en toe over gesproken, ja. Het is geen taboe meer zoals vroeger? Nee, dat niet echt. Nee, er wordt open over gesproken, dus...